Ik heb zeker uitdagingen in mijn werk. Er is geen project hetzelfde. Iedere dag brengt mij weer wat nieuws. Ik ben Martijn de Haas, ontwerper bij Koninklijke Oosterhof Holman. Ik ben Thijs Helmond, ik ben projectengineer bij Oosterhof Holman. Oosterhof Holman, of ik moet eigenlijk zeggen Koninklijke Oosterhof Holman, want wij bestaan inmiddels al 105 jaar, is een aannemer in de grondweg- en waterbouw. Het bedrijf is voornamelijk actief in Groningen, Friesland, Drenthe en de kop van Noord-Holland. We hebben de noordelijke nuchtere aanpak. En wij zien eigenlijk geen beperkingen, maar alleen maar kansen. Als ontwerper ben ik verantwoordelijk voor het vertalen van alle informatie en eisen die binnen een project aanwezig zijn, om die te vertalen in uitvoerings- en ontwerptekeningen die gebruikt worden binnen een project. Ik ben verantwoordelijk voor de relatie tussen de theorie en de praktijk. Dus echt de projecten die vanuit het ontwerp komen, om de uitvoering daarin te begeleiden. Oosterhof Holman wil een inspirerende werkgever zijn. Dat doen zij door colleges, kenniscafés, breed scala aan cursussen aan te bieden. En dit uitzicht in onder andere talentanalyse. Nieuwe medewerkers krijgen een talentanalyse aangeboden. Daaruit blijkt wat je sterke en zwakke punten zijn. Op basis hiervan kun je opleidingen volgen of trainingen volgen. Ik ben zelf als ontwerper, heb ik op een gegeven moment mij verdiept in een stukje 3D-ontwerp. En daarin heb ik een aanvullende cursus mogen doen. Wij investeren niet alleen in eigen personeel en medewerkers, maar ook in studenten. Wij geven gastcolleges op mbo-scholen, hbo-scholen. Oosterhof Holman is continu bezig met innovatie. Zo zijn we bijvoorbeeld betrokken bij duurzame asfaltconstructies. We zijn bezig met dijkverstevigingstechnieken. Ja, ik ga elke dag met plezier naar mijn werk. Ik heb voldoende uitdaging om mijn eigen creativiteit in de ontwerpen terug te laten komen. Je krijgt de kansen binnen Oosterhof Holman om je kennis te verbreden. Alles wat je aan wil pakken, mag je aanpakken.